Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto. Yeah. Brand new bands for the auto. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like lotto. Damn, y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot. Ball full of songs, all of them bombs. Something like a minefield guy. Boom. Goedemiddag, jij daar bij de huis. Goedemiddag uit Pakkelsdorp uit. Waar fotografie dan vandaag krachten heeft samen met Evergreens in Pakkelsdorp. Dit zo samen met mij vandaag. Maakwoon, Smart, kaptein van die A-span van Groot Fotografie. Maakwoon, hoe gaan het vandaag? Hey, ons tijd trouwt niet, man! Ons tijd trouwt niet, man! Ik ook niet van klaar. Zo die race van die span, dat het net zo goed gaat zijn. Zo, ja, maar eerder Kaptein, die leek op jou gemaakt. Vandaag een groot wedstrijd van afstand. Voor minder dan een half uur groot wedstrijd. Dit is Evergreens in hulle achterjaar. Hoe is jouw span voorbereid voor vandaag zijn graadmeter? Ja, nee, ik denk, ze nog eens dat ik lijkt gespannen, maar zo span met die naar een wedstrijd is zien we weer die mannen wat rugby speelt hier. Het is een zwaar gevoel, alle lijnen iets, maar we dan maar alles af hoe jij dat hanteert. Zo, voor ons, wat nou die week betreft, ik denk dat was goede voorbereiding. Ons heeft zo een keer of twee terugslagen gehad. Twee spelers wat ontbreken. Die laatste keer was het nog donderdag aan. Na die spanning gekomen. Maar ons het van die begin af ons weer met de groep. Zo, dat is gewoon belangrijk. Want op die oude van die dag, dat kan niet goed, dat kan niet voor een lekker trainen worden. Maar die misschien ziet of wat gewoon weer spannen. Zo, op die oude van die dag. Die mannen het bijna goed, maar het is een plek. Veel in wanneer dat is, dat is waar het moet wezen. Maar wat je eigenlijk voor mij nou wil zien is dat die jongens daar, zoals je zei, die mannen sloten het automatisch. Maar is spelers wat hij dus ernstig is het langtermijn spelers of kan ons die mannen in de tweede ronde terug? Nee, dat is niet zo ernstig. Die ene was nog ziek, en dan dat is massa leiding voor hier, zo ons het gemaakt geworden om zijn niet maar meer te staan, maar hij had nu laat weten dat hij nog in die kamer niet. Zo ons het gevoel hier, dat is echt ons gaan op die rust. En die andere ene is die met blauw, zo die meer net beslissing opgedoen. Ik is nog niet zeker, maar dan ons ook terug kan wachten, maar dat is niet dat ernstig is. Ja, ik hoor het Maar 3 dagen voor het groot braak is mooi gepositioneerd. In de derde plek, wat strijkelijk voor mij worden. In de derde plek, vandaagse wedstrijd moet natuurlijk voor jou baie belangrijk is om met een plek te winnen. Ja, ik denk voor ons baie belangrijk om die game te winnen. Ons komt voor 4 punten. Ons weet ons maar een bonus is iets wat achterna bijkomt. So, in onze mind komt ons niet winnen. Op die oude van die dag weet ons dat die wedstrijd kan bepalen wie die thuiswedstrijd misschien kan krijgen voor die Gold Cup en wie die wedstrijd kan spelen. So, ons wil ook een voorbeeld geven, want daar is nog Bridgestone dat waar en dan is dat nog Progress en dat is ook goede games dat ons goed weet. Maar op die oude van die dag, ons is goed voorbereid. Maar ik moet zeggen, laatst weer, maar zijn dan die 3 of 2 andere laatst. Veel zelfs laatst. En ons wens je in de span. Dit is Maakwoon, kaptein van die Grootbrakse A-span. En ons zien later. Baie dankie. Straight to the top, never going down, don't wait.